Het Kjellerdikje in Ljouwert wie het decor voor het officieuze WK korfballen voor spelers onder de 19 jaar. De deelnemers komen uit 15 landen over 4 continenten. Een record. Deze vlaggen hangen er voor het eerst. De Dominicaanse Republiek uit Midden-Amerika. Zij worden de verrassing van het toernooi. Ze hebben er een goed korfbal bij krijgen en een attractie denk ik. Want ja, ik vergelijk het een beetje met de Taiwanese. Dit je hier een linkam en ik springveren en heel atletisch. Nou, dit is ik zo'n laan. Ze zien een ronde langs alle supporters. Ja, dat slaat ik gewoon bij de supporters. En, ja, en een attractie binnen qua temperament, maar ik nog qua korfbal, dan is het heel makkelijk zelfs. Nee, de winst op landen als Rusland, Engeland en ook Duitsland stiert de Dominicaanse Republiek als debutant in de strijd om het te redden plak. Dat plak is al jaren stevig in handen van Chinees Taipei. Chinees Taipei is al jaren een top 3 ploeg en ze rennen in de eerste helft uit naar 3-5. In de tweede helft liet de Dominicaanse Republiek zien dat ze grote mogelijkheden hebben in deze sport. Maar een mix van talenten uit het basketballen en het handbal hebben ze in recordtijd een sterk korfbalteam wel zet. Ze verliezen eervol van Chinees Taipei met 15-12 en liet je een onweest voor de toekomst. Ja, en nou je dan weten dat ze voor jou dat 8 maanden korfballen wat wij jaren. Nou dan, ze komen uit de orensporten waaien en dat kan wel zien. Ze zijn atletisch en ze kunnen aardig met een bal omgaan. En ze het spel zich heel goed oppakt. En een 4e plak eindigen, ja dat is super natuurlijk. De finale gaat tussen titelverdediger Nederland en aartsrivaal België. Nederland begint sterk en komt met 4-0 voor. Doelpunt Matthijs den Ouden. Hij werd ook de speler van het toernooi. België docht wat waarom via een fraaie actie van Seppe Engels. Zo'n traaien. Bij het skoft stiert Oranje comfortabel voor met tredje zoon. Toch deze treffer van Kevin Dick. In de tweede helft komen de Belgen lijkt wel sterk waarom. Levi van den Dijken scoort 14-10. Bij Oranje speelt het hier in Fries mee. Mijn nummer 9 is het Leander Zwolle uit Wolvergeer. Hij speelt bij DOS 46. En Zwolle brengt het verschil weer op 5 goals. Maar ook België had een talentvolle selectie. Deze Amber Engels zet Oranje zwier onder druk en brengt de spanning weer om naar 16-14. Zij wordt speelster van het toernooi. De Belgen komen zelfs weer op 1 punt, 16-15. Maar daarna speelt het Oranje van bondscoach Leon Simons het knap uit. Oranje wint de finale met 22-18 en dus blijft de beker in Nederland. Gefeliciteerd, jullie hebben hem hè? Ja, we hebben hem ja. We hebben het hele seizoen ervoor gewerkt eigenlijk. We trainen er als team voor. En je gaat een heel proces in met elkaar. En ja, het is eigenlijk elke maandag trainen, hard werken. Het is echt niet slappe benen, het is gewoon hard werken, elke training maar weer. En dan ja, als je wereldkampioen wordt en dan is de beloning, dat is super. Uiteindelijk door wat ruimer te spelen, de rust te bewaren en op de juiste momenten de beste kansen nemen, konden we denk ik toch weer de wedstrijd naar ons toe trekken.